Ja, servetje. Wat moet je daar nou aan innoveren? Toch denken twee Brabanders dat gedaan te hebben met een servetje 2.0. Een 3D servetje, de zogenaamde Grippy. Ad, het was jouw idee eigenlijk, hè, die Grippy. Hoe ben je op dit idee gekomen? Ik ben erop gekomen doordat ik simpelweg op een receptie zelf stond. Een hele luxe omstandigheid met de meeste leuke hapjes die je geserveerd kreeg. Maar geen servetje. Dan staan heel veel gasten daar op dat moment met vette vingers en met restanten van hapjes. Ja. En toen dacht ik, ja, dit moet gewoon verbeterd worden. Die gastvriendelijkheid die moet je op dat moment gewoon hanteren. En ik ben eigenlijk aan de slag gegaan om te kijken hoe je dat nou het beste op zou kunnen lossen. En er is een vormgegeven servetje uitgekomen. Hey Erik, dit is een servetjesfabriek. Hier wordt jullie nou ja, 3D-servet gemaakt. Wat gebeurt hier? Nou, wat hier nu gebeurt is dat de rollen die binnenkomen, die wij nodig hebben, gaan bedrukken voor de Grippy. Ja. Bedrukt worden. Het zij met de belettering Grippy, het zij gepersonaliseerd. Ja, opdrachtgevers kunnen hier hun naam op dat servetje komen. Ja, ja, ja. De vorm is bijzonder. Maar verder is het een goed servetje, toch? Het is het enigste 3D gevormde servet ter wereld. Ja. Wat maakt dit innovatief? Wat maakt het bijzonder? En het meest unieke hiervan is de 75% besparing die wij echt realiseren ten opzichte van de reguliere servetten. Die hier natuurlijk ook volop worden gemaakt. En dit is je afval. Ja. Ten opzichte van, en dan moeten we eventjes daar naartoe om een regulier servet te vangen, maar dat is zo'n prop. Ja. Je moet je voorstellen dat je 200 mensen op een receptie hebt staan. Wat dat aan het einde van die receptie betekent. Een vuilniszak papier of een boterhamzakje met dit. Kostenbesparend. Ja, in theorie een heel leuk verhaal, maar de vraag is, werkt het ook? Hier zitten 60 hongerige golfers. Tijd voor de proef op de som. Ja. Je hebt de neiging om vier vingers te gebruiken, dan gaat het niet goed. Als je met drie doet, dan gaat het wel goed. Ja. Ja. Dus het is even een leerproces, maar nu lukt het. Zeker, ja. Nee, dat klopt. Ja. Het probleem is, ik vind het een heel sympathiek idee, maar op het moment dat die dingen gloeiend heet zijn, dan merk ik het met mijn handen, als ik ze met mijn handen pak. Als er papiertje om zit, merk ik dat niet en dan brand ik mijn bek. Ja, ik vind het heel handig. Maar weet je waarom? Als je dan voor de tweede keer nog een keer een dipje doet, dan heb je na de hand ook geen vieze handen. Kijk, en dit is ook het probleem. Als ik niet uitkijk, ik heb een borrel op, dan eet ik de papier ook natuurlijk mee op. Helemaal goed. Bang dat ze te diep gaat. Dus ik dacht eigenlijk heel simpel van nou, ik heb het ontworpen, ik laat het maken en dan heb je een leuk product. Klaar, maar zo werkt het niet. Nee, niet echt, want er bleek gewoon op dat moment helemaal geen techniek voorhanden te zijn om het te maken. Dat wordt hier niet gemaakt. Nee. Dat willen we wel graag zien natuurlijk. Ja, dit is een hele lastige vraag. Je weet hoe de wereldhandel in elkaar steekt. Op het moment dat wij de machine in beeld zouden brengen, ja, er zijn altijd grootmachten in de wereld die zeggen, knipoog twee keer met mijn ogen en het staat er over twee maanden. Oké, we kunnen de machine dus niet zien, maar kun je wel vertellen wat het bijzonder maakt? Wat doet hij? De rol wordt in de machine gehangen en wordt eigenlijk weer afgerold, komt in de standsectie terecht waar twee voorgevormde servetten worden uitgestanst, vallen erdoor, komen op een systeem waarbij het gevouwen wordt, gelijmd wordt, gevormd wordt. En uiteindelijk gestapeld worden in stapeltjes van 25, 50, 100, 400, maakt niet uit. Hoe snel moet dit gaan? Wanneer moet heel Horeca Nederland jullie servetjes gaan gebruiken? Het liefst zo snel mogelijk natuurlijk, maar dat is natuurlijk een ontwikkeling en een bekendheid die van lieverlee zal moeten plaatsvinden. Maar dat duurt nog even? Dat duurt altijd nog even. Een nieuw product introduceren in de markt gaat niet van de ene dag op de andere. Dat zal altijd wel een paar maanden in beslag nemen.